De handen uit de mouwen en de spierballen even sjen litten. Dat weer de opdracht van de band van de Oranje Nassau-squallen in Koortstille. Want dit hele klaslokaal vol met oud squalmeubilair moest leeg. De squallen had nieuwe tafels en stoelen kregen en schonken de oude spullen aan Friese rijders. De helporganisatie brengt het meubilair naar Oekraïne, dat het weer goed gebruikt worden kan. Dat is hartstikke mooi dat dit spul een bestemming krijgt. Maar Sjerre, het wordt daar ook kapot maken. Dus wie moeten die mensen helpen? Het is ook een soort naastenliefde waar je van de oren oert had. Anders komt het hier in, hoe neem je dat? In de vernietiging misschien wel. Hè? Dat is ook schande. Hè? En wij vinden dit dus heel iets moois om kinderen ook te vertellen van jullie tafeltje en jullie stoeltje kunnen we in Oekraïne nog een tweede kans, een tweede leven geven. Want daar zijn kinderen die het nodig hebben. Willen jullie meehelpen om het daarheen te brengen? En dan kunnen ze het niet helemaal heen brengen, maar wel meehelpen met inladen zoals je ziet. Ik heb nou net bijgehouden, nee. Meestal dan maar wat zelf van. Maar dit gaat in grote getalen, dus ik ik kan er net zien werken. Hè? En dat voor die liedjes al jaar, dat is dan geweldig. Nou, super. Zo krijgt het oude squalmeubilair een tweede leven. En daar ben de band echt tegen wie is mij. Die vinden het heel mooi dat je tafel en je stoel, waar je zelf jaren aan gezeten hebt, waar wij gewoon met heel veel plezier ook aan gezeten hebben, kunnen geven aan mensen die het echt nodig hebben. Best wel fijn en leuk en zo. Want dan kunnen we ook de kinderen van Oekraïne helpen, omdat ze heel veel oorlog hebben. Want dan hebben ze ook heel leuke spullen, dan kunnen ze ook heel goed werken. Alle tafels, stoelen en krukjes die het volt koenen wie een bienoor in een lokaal zet. Pak een beetje grote tafels, 60 stuk, grote stoelen 60 stuks en wat kleine tafels en stoelen rondom de 20 stuks denk ik. Maar samen leek het heel wat, maar omdat ze het goed samenwerken volgens mij is het ook zo klaar. Dus het is heel fijn. De squalmeubels die worden eerst naar een depot gebracht en daarna beginnen ze een lange reis naar Odessa en Kiev in Oekraïne. Maar het gaat daar, ik ben een organisatie en die verdeelt het daar in Oekraïne. Dus dat wordt wel in overleg gebeurt dat al jaren.